I knew that the work would be compelling if I was able to get Taliban bullhorns. If they were specifically Taliban and not security forces or NATO. And he was on the other side of this, but now can say I'm listening and when these bullets went through it. Laten we nou niet zo stom zijn in Europa om ooit nog een oorlog te maken. En als ergens een oorlog is, laten we die trachten te voorkomen. En dat je niet zulke geweldige conflicten hebt, denk aan Syrië. Als je nu aan de tentoonstelling denkt, dan hebben we hier natuurlijk een stuk van de oorlog. En dan een stuk van de oorlog zoals een kunstenaar het ziet. The holes are molds of Taliban bullet holes. And they were made when the Taliban shot and killed two security guards who were outside a building which they were guarding in Kabul in Afghanistan in 2009. I don't state that either the Taliban are good or the Taliban are bad, so in that respect I don't want to put a message. Painting is a system of communication. What I want to communicate is the physical realities of what is left behind. This is human activity that's going on in our world. Ja, ik woon al een hele tijd in Utrecht. Ik heb hier ja, wel een beetje mijn roet. En dat, vanuit dat bekende heb ik steeds verbindingen gelegd met plekken anders, ja, elders op de wereld. En omdat het nu in het kader van de Vrede van Utrecht was, heb ik me geconcentreerd op eigenlijk de hoofdsteden van de landen die daar toen bij betrokken waren bij die vredesonderhandelingen. Ja, die ben ik aan elkaar gaan koppelen. Dus eigenlijk steeds vanuit een brug hier heb ik een brug weer ergens anders gezocht. En die heb ik met elkaar verbonden, zeg maar. Letterlijk met ja, soort fotomontages. Maar ook, het kan ook door de ruimte, door de beweging of door de ruimte of door de spiegeling, kunnen ze ook weer met elkaar verbonden worden. Ja, en ik heb ook het idee van dat ook steeds verschillende verbindingen weer moeten kunnen maken. Het zijn geen vaste verbindingen. Ja, dat is een beetje een basis van het leven, zeg maar. Dat je verbindingen wil leggen, dat je connecties wil maken.